Het is een drukte van belang in de Rotterdamse haven. Vele landgenoten beproeven hun geluk in den vreemde. Zij die achterblijven in het gezellige, maar hopeloos verouderde Friesland, vermaken zich met de zondagse voetbalmatch van hun favorieten of zoeken met hun visserij de rust van het water. Zo juni, jochentje 51, en nou ben ik al inne. Heerenveen blauw-wit. Heerenveen blauw-wit, zonder Abel Enstra. Competitiewedstrijden. Kampioenscompetitiewedstrijden. Abe. Karpers, Biteke Ziel. Vreugskippelijke wedstrijden. Interlandwedstrijden. Abe. Brazems. Hier woorden. Centrale training van internationals in Amsterdam, Utrecht. Training in Heerenveen. Wedstrijdbespreking, meigevulde koek en een gehaktbal. Us Abe. Snoeken. Nou ben ik al inne. Letztendlich allein. Es ist sola. Es ist solo. Sul. Alleen. Mijn spiegelbeeld in het wetter. The water mirrors me. Een vergeten vriend kreukelt in de waterspiegel. Wie ben ik nog? Waar ben ik nou? Kies wie je, who am I? Abel Enstra. To be Abel Enstra, dear Abe, us Abe. Nee, us Abe. Van wie ben ik? Van waar ben ik? In het jaar 1920 werd geboren Abel Enstra. In het jaar Onzes Heren 1856 werd ons geboren Abe Suierveld. Nous est né, dans l'année 1804, Abe Clases Hanja. Anno Domini 1720. Abe Joukes Hania. 1651. Abe Ulbus Hania. 1600. Abe Joukes Hania. 1545. Abe Lewis Hania. 1474. Dopet en de als kersten onveert Abe Lewis Hania.
zoon van Leeuwen Abes. Blesseerd ben ik. Verwoenen. Bloeduitstorting op het linkerdijbeen. Ik ben een blauw plak op het bil. Overspannen. Ziekteverlof. Ik ben een wond. Ik ben een blessure. Een machine. De Abe-machine is kapot. Voetbalmoe. Let me viskje. Jouw mij teken ziel. Het gemaal van teken ziel. Der wilt bieten. Ik ben kampioen snoepvisje van Friesland. Abe, ze ziek jou. Waarom doch jou niet mij? Och. Ze staan achter. Je moet te helpen. Ja? Kom mij. Nee. Je moet te invallen. Waarom wil Abe net? Och. Waarom wil Abe net? Waarom zegt ze jou niks? Jongens, dat in het uiterlijst, dat snappen je net. Maar jou bent Abe. U is Abe. Je mag hier fijn net stikken litten. Ja, u is Abe. Je mag hier net stikken litten. Maar jou bent Abe. U is Abe. Je mag hier fijn net stikken litten. Bij ons in de Jordaan. Oh, Johnny, zing een liedje voor mij alleen. Oh. Hey, krijg nou wat. Dat is hem. Zo, niet te geloven. Wie is die vrijer? Dat is Abe. Us, Abe. Hey, Abe, moet je niet voetballen? Blauw-wit. Die teringleiers zijn er toch in Friesland, Abe? Ja, ik hou wel van Friesland hoor, ik ken ook wel een beetje Fries. Hup, soeppenkattenbrei en griniatsies. Mijn dobber. Ja, hé Abe, luister eens even jongen. Wij moeten eens even praten, want dat kan zo niet meer met jou. Jullie komen veel te dichtbij, dat is veel te gevaarlijk. Pas op nou, straks achter. Wat doet die gast nou? Nou. Wat krijgen we nou? Nou, wat zeg ik? Het is een echte Fries, ik ken ze. Een stoere Fries, John, ik ken ze ook. Een stugge Fries, leer mij die Friesen kennen, ik ken ze allemaal. Allemaal die Friesen. Oh, Sabriosia, Sabrié, Mario. Oh, Sabriosia, Sabrié, Mario. Oh, Sabriosia, Sabrié, Mario. Oh, Sabriosia, Sabrié, Mario. Ben hier nog Friesen? Staat achter uw spelers. Moedig hen aan. Zij strijden voor de vereniging. Zij strijden voor de club. Zij strijden voor het Noorden. De strijd is niet gestreden, totdat het laatste fluitsignaal heeft geklonken. Steunt hen met overgave. Wat wij van u vragen is liefde, trouw en toewijding. Steunt hen, moedig hen aan. Klopt er dan geen Fries bloed meer in uw aderen? Het hoogst bereikbare voor een voetballer is het de eer van zijn land te mogen verdedigen in een internationale krachtmeting. Maar zolang hij niet door de keuzecommissie op de favoriete linksbinnenplaats was opgesteld, werd het Nederlands elftal voor Abe Lenstra steeds meer een nachtmerrie.
Nederland-Luxemburg. Abel Enstra, center voor. Ja, maar ik ben links binnen. Center voor. Mid voor. Center voor. 1947. Nederland-Zwitserland. Abel Enstra, rechts buiten. Ik ben links binnen. Rechts buiten. 1947. Nederland-België. Abel Enstra, links buiten. Ik ben links binnen. 1948. Olympische Spelen Londen. Nederland-Ierse Vrijstaat, links buiten. Ik ben links binnen. De helft van Deurne, 1950. België-Holland, links buiten. Hartje nou, begrijp me nou, ik ben links binnen. Nederland-Finland, links buiten. Nederland-Noorwegen, links buiten. Holland-België, links buiten. België-Holland, links buiten. Nederland-Zweden, links buiten. Als ik niet links binnen sta, dan ga ik niet mee. Denemarken-Nederland, links buiten. Als ik net links binnen sta, dan ken ik het mij. Je hem toch maar. Eén keer, dan zie je hem zien dat ik als links binnen het meeste burg ben. 1952, Engeland-Nederland, links buiten. Nee. 1952, Engeland-Nederland, links buiten. Nee. 1952, Engeland-Nederland, links buiten. Wie Nederlands bloed door de aderen stroomt, wiens hart voor land en koning vloeit, hij stelle met ons, met onbeklemde borst het godgevallig lied in voor vaderland en vorst. Ons klopt het hart, ons kolkt het bloed, bij het reizen van die toon. Klinkt dan en daver het ver in het rond. Bewaak, strijd voor de grond waarop onze adem gaat. De plek waar onze wieg op stond, waar eens ons graf op staat. De eer van je land staat op het spel. Nee! Voor een Fries is ja, ja en nee, nee. Aber nou kom je nooit meer aan bod. Nou hè? Aber, dat was toch nooit meer selecteerd? Nou komst toch nooit weer in het Nederlands elftal? Nee. Ik ben een Noorderling. En naar een Noorderling werd net luisteren. Een Noorderling moet altijd 2 klassen beter wezen. Nou ja, gebeurd is gebeurd. Finito, basta, sloes, kleer. Punt. Johnny! Johnny! Hij doet niet mee! Wat? Ach zo, de wie erop? Nee, hij heeft een remcomplex. Ja, dat zeg ik. Hij heeft een remcomplex. Abe heeft een remcomplex. Hé, Abe! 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 Lenstra. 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 1953. Nederland-Denemarken. Abel Lenstra, links binnen. Abel Lenstra, links binnen. En aanvoeren. Nederland-Denemarken, doelpunt, Abel Enstra. Duitsland-Nederland,
2 doelpunten Abel Enstra. Nederland-Saarland, doelpunt Abel Enstra. Luxemburg-Nederland, 2 doelpunten Abel Enstra. 29 april 59, Nederland-België, doelpunt Abel Enstra. Als Noorderling moet je 2 klassen beter wezen. Jongens, het kan nog wel. De beelig erop. Wim, naar de bek. Ik heb naar de bek. We veroordeelden de opstelling. Een experiment tijdens een kampioenswedstrijd. We moeten wat proberen. Het kan nog wel, maar zo wordt het niks. Proberen. Oké, Noord breekt wet. Jan Lenstra, links heel. Jonkman, center voor. Rjoks boeten. Brandsma, ploeg naar Rjoks binnen. Het kan nog wel. Dat is voorbij. We binnen al 4 jaar geen kampioen meer. We moeten bouwen aan een nieuw Heerenveen. Het hoort even voorbij. Het kan niet meer, het is gebeurd. Soms dan kunnen we de tijd niet keren. Wat zegt toch nou, dan bist 34. Nou en? Ik ken een zaterdag international uit Amsterdam. Die komen wel voor een vers contract en een baan bij Batavus. En een bek en een kant halve sneek. Ze vinden mij al oud. Hoe moet het dan wel niet met jou wezen hebben? Aber ze zeggen alle hier, door hast in tiert hoor. Nooit een keer. Sportvrienden. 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 Ik open hierbij deze vergadering. Wij weten allen, sportvrienden, het zijn roerige tijden. In verscheidene steden zijn vele verenigingen ontstaan buiten het vertrouwde verband van de moederbond. In vele verenigingen zien zich geplaatst voor de vraag voor het zuiverere amateurisme dan wel betaling van de vergoeding van de spelers voor hun sportieve prestaties, voor hun vlaggenschip, de club en in Heerenveen. Wij als bestuur, u als leden en ik als voorzitter staan wellicht voor de zwaarste vergadering in het schier 35-jarig bestaan onze vereniging. Erevoorzitter Huisman. Vrienden. Op 18 augustus jongstleden overleed na een langdurig ziekbed onze dierbare sportvriend Roel Zwarte. Nimmer deden wij te vergeefs een beroep op hem wanneer het ging om de verspreiding van het clubblad. Wij wensen zijn vrouw en zijn kinderen alle kracht om dit zware verlies te dragen. Ik vraag u allen te zijn der nagedachtenis een moment van stilte in acht te nemen. Ik dank u wel. Een moment van stilte in acht te nemen. November 54. Het beroepsspel dreigt. Velen amberen zakelijk voordeel uit de sport. Een wilde bond is opgericht. Ook in Heerenveen wordt vergaderd. Maar openlijk spreken over betaling van de sportsman is taboe. Wie durft zijn stem te verheffen? Ja, wat ik vreeg je boer. De kaartjes binnen wie het veren goed keert. En ik wil net meer betalen. Inderdaad. En daarom doe ik nu een beroep op u allen.
op uw taak ten opzichte van de vereniging te begrijpen. Ik vraag u alle vrienden, laat u niet leiden door geldzucht, maar door liefde voor de club. En dan ga ik nu over tot de stemming van het besluit van het... Laat de te nemen beslissing getuigen van de wil om te bestendigen wat in jaren toch kameraadschappelijk werken met grote liefde is opgebouwd. Ja, maar hoeveel krijgen ze dan? Er zijn 46 stemmen tegen de overgang tot het semi-professionalisme en 62 voor. En 7 blanco. Nu de vereniging heeft besloten het amateurisme de rug toe te keren, zie ik mij genoodzaakt mijn functie neer te leggen. Dit besluit valt mij bitter. Ik heb geleerd de laatste tijd dat ik slechts op mensen bouwde. Ik, als waarnemend voorzitter en oud-aanvoerder van het eerste elftal, dank de heer Verleens voor wat hij meer dan 20 jaar voor onze vereniging als secretaris en voorzitter heeft gedaan. Erevoorzitter Huisman. Heerenveen is altijd een vereniging geweest waarbij een ieder zich belangeloos inzette om de hogere waarden in de sport ingang te doen vinden. Ik heb jarenlang op de bres gestaan voor Heerenveen. En mijn liefde voor de blauw-witte kleur is nog immer niet gedoofd. Maar dit besluit is een desillusie voor iedereen die de hogere waarden in de sport voor ogen heeft gehad. Ik bedank als erevoorzitter. En waren deze beslissing genomen met de stemmen van de eerste elftal spelers tegen, dan waren deze pil niet zo bitter geweest. Ik sluit de vergadering.